Sneu 19 oktober 2013, aan het eind van de middag, breekt een grote brand uit op een kelder in Ljouwert. Mariska Petstra neemt de telefoontjes aan van mensen die het alarm noemen bellen. Dan belt Itzhard Otte. Hij is nog in het huis. Hij was heel rustig. En we hebben geprobeerd hem naar buiten te krijgen. En de brandweer bij hem te krijgen. Dus alles wat hij mij vertelde hebben wij gelijk via mijn collega aan de collega's op straat gemeld. Om maar zo snel mogelijk bij hem te komen. Ja, wat je doet is het slachtoffer gewoon zoveel mogelijk geruststellen. Kijk, als iemand heel erg in paniek is, moet je toch je informatie eruit krijgen. En moet je heel rustig proberen zelf rustig te blijven. En dan krijg je het slachtoffer vaak ook wel rustig. En dat is gewoon wat we toen ook hebben gedaan. Heel rustig in gesprek gaan met hem. En geprobeerd hem naar buiten te krijgen. Maar dat slaagt uiteindelijk net. De verbinding met Itzhard valt voort. Ja, het is heel heftig natuurlijk wat je op dat moment over je heen krijgt. Al besef je dat op dat moment niet eens direct. Je hebt wel in de gaten van oké, de verbinding is verbroken, ik ben hem kwijt. Dat heb ik ook geroepen schijnbaar, dat weet ik zelf ook niet meer, maar dat heb ik geroepen. Maar het is zo'n hectiek op de meldkamer, je gaat gewoon door met je ding. Je gaat door met je werk en als je thuis komt dan drink je even een borrel met je echtgenoot en dan ga je de volgende dag gewoon weer aan het werk. Maar wel met de wetenschap, hij is er niet meer. Ja, dat wel. En dat is heel triest. Dat is heel heftig. Maar we maken dat soort dingen natuurlijk wel vaker mee op de meldkamer. Petstra denkt vaak nog waarom de brand in Ljouwert. Ze is bot verrast door de nominatie als helpverlener van 2014. Ja, ik vind het een hele eer. Ik heb hem dus totaal niet aanzien komen. Ik vind het een hele eer. Maar het is niet alleen op mijn persoontje, vind ik. Ik vind gewoon dat wij als meldkamercentralisten, rood, blauw en wit, dit met elkaar verdiend hebben.